Goedemiddag, mijn naam is Anita Eksterkater. Goedemiddag, ik ben Dineke Fiesje. Het is vandaag donderdag 7 april, de derde dag van Dochert voor dien dwarp uit Oldeholtpade en de zon begint weer te schijnen. Hart van Oldeholtpade presenteert jou 4 dagen lang de bewoners van Oldeholtpade zaad ze binnen. Dat betekent dat er ook in Oldeholtpade 3 talen worden gesproken. Daarom laat Henk Buist u de Stellingwerfse spreuk van de dag horen. Het is een hele tour om een nekkende meid in de bussen te mieken. Wij gaan zo naar verslagjouwer Freddy de Vries, die de metamorfose van Mijntje Hoekstra in de stoel van Manon van Capsulien Afrodite meemaakt. Goedemiddag allemaal, van u de Stellingwarm ben we hier weer. En ik mag de metamorfose hier aankondigen. En dan hebben we hier Mijntje. Is er ook een reden voor dat je een metamorfose hebt? Ja, nou, ik ben orenweek 24 jaar getrouwd. 25 jaar, dat gebeurt niet veel meer. Ik zit er ook tegen. Maar nog even vol. En dit is de kapster, neem ik aan. Ja, ik ben bij Kapsalon Afrodite in Wolvenga. En ik heb vanmiddag de metamorfose. Ik heb het al een beetje, ik heb het al gekleurd en geknipt. Dus de laatste dingen gaan we hier nog eventjes even doen. Ik denk dat het wel goed komt. En ik zal hem de microfoon doorgeven aan de frisse, fruitige presentatrices. Dan nou een item dat een hoop vrouwen ons zal spreken. Vrije famen, let op, pen en papier in de omslag. Je bent een vrije fijn uit Oldeholtpeer. Dames en heren, Oldeholtpade zoekt vrouw. Freddy laat u kennis maken met onze felbegeerde vrijgezellen. Daar staan ze allemaal op een rij. We hebben zelfs een prins op het zwarte paard in ons dorp. Zit er wat van uw gading bij, dan kunt u uw reactie mailen naar oldeholtpade-dient-warp@gmail.com onder vermelding van Oldeholtpade zoekt vrouw en de naam van uw favoriete man. Ik herhaal nog een keer. Reageert u op deze mooie mannen, oldeholtpade-dient-warp@gmail.com onder vermelding van Oldeholtpade zoekt vrouw en de naam van een van deze favoriete mannen. Nou, dan hebben we hier dus, er waren in principe waren er wel 30. Maar er ben een stuk wat afgehakt. Ja, en daarom ben ik ook nog steeds vrijgezel zeker. Maar we hebben gelukkig nog een paar over. En dat is eerst... En Herman, wat wil je zeggen? Ik zoek eigenlijk wel een vrouw, maar dat is wel moeilijk. Want ik wil een hebben die de helft van mijn leeftijd heeft. Oh. Nou, ik zou zeggen, probeer het. Herman doet ook de camping, dus het is een mooi afwisselend leven, denk ik. En dan hebben we hier de volgende. En dat is... Wibbe Brunberg. En Wibbe, wat zoek je jou? Nou, je ziet wel, ik ben op een klompen gekomen. En het was vroeger zo, als je op klompen was en je zocht naar boerenmeid, dan moest je eerst naar de koeglasjes kijken. En daarom ben ik nog op een klompen gekomen. Omdat ik in een zoeken die een hele hoop koeglasjes had. Nou, die moet volgens mij boven in Friesland moet nog genoeg boerderijen weten. Megastallen hebben ze tegenwoordig, dus ik weet niet of er nog koeruutjes in zitten, maar... Maar Freddy, mag ik nog wel even zeggen? Want ze drukten me zo net zo'n papiertje in de hand, deze man hier. Die durfden dat zelf niet te doen. Dat ik moest hem voorlezen. En dat was van Martin Haasdijk. En die zei, hallo, ik ben Martin Haasdijk en ik ben 19 jaar oud. Speel ook gitaar, misschien raak ik dan de gevoelige snaar van wel bij jou. Of anders word je misschien wel mijn huisvrouw. Maar dat gaat niet van mij dus, hè? Dat van Martin Haasdijk, hè? Ja, ik vind het toch, hij had er eigenlijk moeten wezen. Weet je laf, hè? Ja. Nou, dan hebben we hier de volgende. Dit is een student, denk ik. Ja, klopt. Ik ben Sam, ik ben 19 jaar. Ik woon nu in Groningen. Maar ja, ik kom heel vaak terug in het mooie dorp Oldeholtpade. Dus heb jij zin in een romantische date in het mooiste dorp van heel Friesland? Mail dan snel naar dit adres. Wat had die jongen een lekker accent, hè? Een echt Stellingwerfs accent, volgens mij. En dan hier onze bouwvakker. Een stevige jongen. En dat is? Ik ben René. Ik ben 19 jaar oud. En laat het weten als je ook een moorkopje met mij wil eten. Nou, dat is toch een mooie uitdaging. Een hele lekkere moorkop. En dan hebben we hier een van groen. Er zijn 4 groenen, geloof ik.
En ik ken ze nooit uit elkaar. Je hebt Jim, Tim en nou nog een paar. En welke is dit? Bram. Nee, ik ben Jim Groen. Ik ben 17 jaar jong, Olion van Disco. Ja, dan moet je naar mij mailen, hè, natuurlijk. Nou, prachtig. Zie je het wel zitten? Ik zie er altijd zitten, dat komt volgens mij helemaal goed. Nou, dan hebben we hier ook nog de aangekondigde prins op het zwarte paard. En wie hebben we hier? Ik ben Thijs Bakker, ben 20 jaar oud. En misschien ben ik de prins op het zwarte paard voor jou wel. Laat het weten, naar dat e-mailadres. Dus je kunt bij hem achterop springen als je avontuurlijk bent. En dan hebben we nog de laatste. En dat is, we hadden eigenlijk te veel afzeggers. Maar ik ben al een paar dagen met Strijker, ik weet niet meer de voornamen. Tino, ben ik op pad. En Tino zegt, ik wil ook wat mee doen. Dus de cameraman, zoom hem in. En het is een heel aardige jongen. Ik heb er een mooie dag met gehad. En we krijgen ook nog mooie dagen, denk ik. Dus mail alsjeblieft naar dat nummer. Ja. Ja. En natuurlijk, de wat rijpere man, die ben ook wel in beeld. En dan gaan we nou verder naar het volgende onderdeel. En dat geef ik weer in aan onze presentatrices. Dames en heren, dit waren onze vrijgezellen. In de volgende ronde misschien meer. En dan komen nu, u hebt ze eerder gezien deze week, onze cabaretgroep uit Oldenholpaarden, de Flying Stars. Ze zijn bekend van optredens in Noord- en Oost-Nederland. En nou, nu natuurlijk heel Friesland kent de Flying Stars. Ik zie dat ze redelijk klaar zijn. Flying Stars, ga je gang. Zo, wij hebben hier ook nog een herenkapsalon, dat wisten je hem niet, denk ik. Nou, we hebben hem wel, dus ik ben er helemaal klaar voor. Ik hoop dat de klant gauw komt, dan kan ik beginnen. Hé? Je ook succes, Manon, hè, vandaag. Ja. Hey, Albert, ben je er al? Ja, Koos, ik ben er. Ga gauw zitten, jong. Wat moet er gebeuren? De baard eraf of het haar? De baard moet eraf. Mokken vinden het te veel kriebel. Nou, dat komt mooi uit bij je op goede plek. Ga zitten, jong. Maak het je makkelijk. Ja? Dan zal ik even nieuw het kleed om me doen. En doe de brillen maar af, want het is nogal vet spul. Ja? Zo zit hij ook te strak mee, jongen? Nou, kijk eens aan. Dan zal ik er hem wat goed opsmeren. Ja. Het smaakt wel een beetje vreemd. Ja, het is beter, maar je moet ook niet opeten. Daarvoor ben je niet bij de kapper, jongen. Moet ook iemand haren af. Nou, moet je wel stil weten, hè? Oh, mag ik jou even wat vragen, Albert? Ja, maar je moet de mond wel houden, want ik snijd zo je straten door met het scherpe mes. Oh, dat moet maar niet. Nee, maar wat wil je me vragen? Nou, als ik met thuis aan het scheren ben, dan krijg ik de kaaklijn nooit zo glad. Hoe doe je dat toch? Oh, daar heb ik wel een foefie voor, hoor. Ja, zie, ik heb een pingpongballetje. En als je die dan in de mond doet, zo, ja, dan krijg je een hele strakke kaaklijn. Ja, probeer dat maar eens. Zie je wel, dat voelen beter werk mee, jongen? Ja. Maar, mag ik hem vragen, wat gebeurt er dan als ik het balletje inslikken? Als het balletje inslikken? Oh, dat hindert helemaal niks, hoor. Dan breng je morgen maar weer waarom, want dat doen die anderen ook allemaal. Vast onderdeel van Hart van Oldenholpaarden is een reportage van onze vaste cameraman op locatie. Joertus cameraman Aant. Hij filmt Joertus Stefanuskerk in Oldenholpaarden, maar de dorpsfotograaf Andries van Huizen die toon de toer hinget.
Dan nu Freddy in gesprek met Andries van Huizen, die u niet aan de kerktoren heeft zien hangen, maar die u morgen zeker even moet gaan zien. Ik hoor nog net dat het filmpje mislukt is. En dat vind ik heel zonde. Want Andries die had halsbrekende toeren gedaan vanmorgen. Maar ik wil het nog wel even hebben over onze kerken. Wij hebben echt de mooiste kerken van Friesland. Het wordt misschien wel eentonig. Maar de mooiste kerken met een mooie rankenspits. En een mooie siepel erop. En Deinum had dan ook wel een siepel. Maar dat is wat te. Die is te. Ja, ik vind die van ons het mooiste. En Andries had er vanmorgen aanhangen. Was je ook bang? Nou, ik was niet bang. Maar het was wel hartstikke mooi te doen hem natuurlijk. Het is mooi dat een ander wat foto's van maken hebt, dan kun je er toch nog wat van zien. Ja, het is... er was ooit eens een keer een geschiedkundige, in 1798 was dat, die zei vanaf de omgang daar van de kerken, hij zegt, nergens in Friesland, hij heeft zo'n mooi uitzicht over velden, bossen, heiden en de landen natuurlijk. Dus het is een prachtig uitzicht en die man die had gewoon gelijk. Want als we dat nu vanaf de kerken filmen, en dat is nou niet doorgaan dus, kon je dat ook zien. En Johan dus boven in die torenwest. Ja, ik ben boven op het torenwest gefotografeerd en filmd. Dus ik heb ook een stuk van het dorp gefilmd zo. Dat zal dan misschien ook gebruikt worden. Dan kon je het zien wat je krijgt vertellen. Ja, nou ik kan je nog iets vertellen. Dat was in 1899 is er een leidekker naar beneden donderd. Die was aan het leidekken en die is daar boven van naar beneden donderd. Ja. En die was mosdood en die hebben ze daar ook maar begrepen. Want ze zeggen, hij ligt nou toch te plak. Ja. Dus, en die grafsteen staat er nu nog. Ja. Maar we gaan nu even verder over je hobby. Je hebt foto's, Maggie. Ja. Alle gebeurtenissen, dingen die gebeurden in het dorp. Probeer ik plaatjes van te maken. En vooral dat wat er een hoogwerker in de buurt is en zo. Dan gaat adrenaline begint te borrelen, zeg maar. Ja, overal waar je komt staat Andries te fotograferen. Het is net Leners van de Broekhuis. Of niet? Oh, ik alleen nog voor het dorp, hè? Ja, je alleen nog voor het dorp. Maar jij hebt alles er wel als opstaan, of niet? Ja, maar er komt iedere keer weer wat nieuws bij. Je kunt nog eens zien hier aan dit programma. Ja, dus ik denk dat het titel wordt van een boek. Of niet? Ja, dat zal niet verkeerd wezen. Maar, en dat doe je allemaal via de computer of bij je... Ja, ik had 7000 dia's, die heb ik allemaal digitaliseerd. Dus is het ook allemaal in de computer. En de foto's natuurlijk allemaal, maar er zijn een heleboel, dat ik weet niet hoeveel dat er ben. Nee. Allemaal wel mooi rubriceerd dat. Dan moet zo opzoeken als het moet. Ik vind dat elk dorp moet zo'n man hebben eigenlijk, want dat legt toch mooi de geschiedenis vast. Maar ik wil zeggen, bedankt Andries. Ik heb het graag gedaan, Freddy. En dan kijk ik nog even bij de kapster. Hoe lijkt dit? Ik vind het een platie, om eerlijk te weten. En die gold strikes, of hoe noem je die ding? Highlights. Ja, ik zit niet helemaal in de kapperbranche, maar vind je zelf, ja, je kunt niet zien. Niet zien? Nee. Nou, er was hier zo net een spiegel, maar ik geloof dat we nu toch maar weer even over moeten naar het volgende onderdeel. En dat zijn onze presentatrices. Ja, wij willen Joet graag weten wat het waar gaat van. Dus duister waarpraatje met Joet houden terug Kees Kuipers. Het wie Joet nogal kort, Kees. Dus wat gaat het waar Joet van? Goedemiddag allemaal. Het is nu nog hartstikke koud in Olper, maar het is hier aardig beter dan in de rest van Friesland, want alleen nog wel een meter snij. We krijgen een hoge drukgebied, dat ligt er al boven Olper. Er komt ook een hoop zon. En het weer wordt aardig beter. Morgen wordt het er meer dan 30 graden. De vrouwen die kunnen 8 uur in bikini liggen en de jeugd die kan wel zwemmen in de gladde geul. De mensen die in de tuin aan de hang gaan, de bonenstakken kunnen wel in. En de radiezen die staan er al boven. Dus we krijgen dan de ene spreuk van de dag, dat is kroep de zonne in zijn rust, de vogeltjes geen dust. Ik zeg, tot ziens. Dames en heren, zoals u van ons gewend bent, gaan we afsluiten.
Zoals u van ons gewend bent, gaan we afsluiten met muziek. Alleen, eigenlijk vonden Dieneke en ik, hij heeft het de hele week al over die blonde presentatrices dit en blond dat. En wij vinden eigenlijk dat Freddy ook wel een beetje metamorfose kan gebruiken. En Manon heeft nog zoveel energie over. Mijntje is zo goed gelukt. Dus Freddy, ik hoorde dat je ook bijna 25 jaar getrouwd bent. Ja, had ik het maar niet gezegd eigenlijk. Maar wie weet komt er nog een feestje. Nou, dat heeft heel Oldenholpaarden gehoord en heel Friesland ook, Freddy. Dus dat wordt een heel druk feestje, denk ik. Je bent nu bekend in heel Noord-Nederland. Ik denk dat Manon je wenkbrauw ook nog een beetje bij gaat werken. En Manon, wat zullen we nog eens meer met hem gaan doen? Kleurtje erin. Heel goed idee. En de poederkwast, dat wordt helemaal mooi. Freddy, je hebt het weer goed gedaan, jongen. Blijf maar zoals je bent. En misschien dat we nu toch over moeten gaan naar de muziek. Manon, je wordt ontzettend bedankt. Jij kan wonderen uitrichten voor mensen. De presentatrices zijn deze week ook opgemaakt door Kapsalon Afrodite en haar medewerkers. Agnes heeft daar het meeste werk aan verricht. En heel knap wat ze allemaal kunnen, deze dames. Een applaus graag. Ik ga wel verder. En dan zei Hart van Oldenholpaarden, dat gaat afsluiten met gemeenkoor, ons genoegen. Zij hebben Auron Sneur de eerste prijs won tijdens het concours van de Bond van Zangkoren in Friesland. Willen jou deze uitzending nog eens bezien? Morgen hier, Jalve 10, Jalve 11 en Jalve 12 wordt het herhalen. En ik is de uitzending te zien op www.diendwarp.nl. En morgen moet je hem de James Harriet van Oldenholpaarden. Namens ons allen alvast een prettige joen. Listening to the wind of change. And on the summer nights, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think we would be so close like brothers? Future's in the air, I feel it everywhere, blowing in the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. I'm walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. The wind of change blows straight into the face of time, and a storm wind that will ring the freedom bells of peace of mind. Let your like us sing, but my
a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Hallo, ik sta hier nu even tussen het koor. En ik sta hier in bij Remmelt. Remmelt is de man van Mijntje. Remmelt, herken die Mijntje nog wel? Nou, dat had er wel aan. Ja, ze moest als een naamkaartje op. Maar het lijkt er hartstikke mooi op. Ja. Dus, goed gelukt. Goed gelukt. Dus dat wordt... wanneer hebben we dat feest trouwens? Volgende weken. Dus dan moet je niet... dan moet je wel even rechtop slapen, haast. Bijna wel, hè? Dus ik denk dat je nog wel even een liedje kunt zingen. En dan ga ik er even tussenuit. Jo!